Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Omroep Friesland. En dit is deel 2 van het verhaal van Foppeland. Jonger van Klinkhamer en Stravelte. Dit in de riegen van de rock'n'roll in Friesland. Waarin mensen uit de muziekwereld portretteerd worden. Onderhalve van hun passies, hun lippen en natuurlijk ook hun muzikale achtergrond. Foppeland dus, het verhaal van Stravelte. De beginperiode dat ze nog covers spelen. Welke? Wie dat? Van de Blitz, Voice of a Generation of zo, weet ik wat van noemen. Weer geen flauw idee. Nee, dat weer net. Never surrender, denk ik. Never surrender van de Blitz. Mooi dat die titels nog is. Want ik bedoel, we hadden echt over Jongen, 30, 34 jaar. Ja, 34 jaar. Ja. Ja, maar Willem, als tu zo begeisterd bent, maar ik vond dat zo verschrikkelijk mooi. Dus dan dat bloed in het systeem hangen. Ja. Dan ben ik bij mij wel. Ja. Wel, in het artikel is het leest, die eerste band, Chicken Catters. De chicken catchers. Catchers, sorry. De piekenvangers. Oh, je mist een C in C-boek, ja. Ja, catchers, ja. De piekenvangers. De piekenvangers, ja. Ja. Dat vonden we wel een toepasselijke naam. We horen de piekenvangers. Dat is... Harrekieten en piekenvangers. Had je het ooit in trouwens? Het lijkt gevoelig. Bist u ooit s'nachts mij west, de piekenvanger? Nee, tuurlijk niet. Net één is ooit mij werd. Nee. Oh, ik een keer. Ik heb de klauwen kapot. Ja, maar dat mag je net zeggen. Mag je net vertellen. Nee, hè? Nee, dat mag je net zeggen. Nee. Want we hadden nooit in de pikkenhok geweest. Hadden nooit in de pikkenvanger geweest. Ja, de meesten die ervan betalen worden legaal wel. Ja. Maar dat gang was illegaal. En, dat voor mij is verjaard. Dus dat ja, komt oké. Ja. Dus die had toen ook een stukje in het dwarsblad staan. Dat in het dwarsblad van Harkema. Dat we er een bandje hingen. En dat we spelen zo in het clubhuis in Harkema. En dat we de chicken catchers hingen. En de pikkenvangers. En ik weer die zaterdagmiddags op voetbalterrein bij Harkema's boys. En er komt een man, jongens, Carlin. En die zei, bist u dat jonkje dit jong speelje zo in het clubhuis? Nou, ik zei, ik ben net dat jonkje, maar ik zei, ik ben wel een van de jongens. Je zei, die namen, hè? Je zei, die man met een gauw verhoor. Ik zei, Hoezo? Vertel het even, waarom? Hij zei, boeken, daar hoef ik geen, maar ze hebben goed jaren, daar hoef ik geen spullen druk meer. Nou, ik had het er later even meld bij de jongens, ik zei, die kwam bij me, zo. Oh, dan zoen we daar wel zo uit, denk ik. Zijn de man. Het weer wat serieuzer nog. Ja, wist, want ja, dat wie, ja, dat kan je nou wel vertellen, het is nou verjaard. Maar er ben best wel een aantal mensen ben oppakt mij dat ze ontpikkenvangen winnen. En dat ze daar net al te volle belasting van betalen. En dat lijkt wel gevoelig natuurlijk, want ja, sommigen daarvan die winnen dijs net ontwerk, maar naakt wel een pikken vangen. En ja, daar voelen orenmeesten daar wij wat van. Want ja, zoals ik al zei, die ene reed in een Opel Kadett, maar de ene gewoon die reed in een Mercedes. Ja. Ja, en dat had wel zwaar voor argwaasje. En had je daar verder geen reuring aan jou, dan, ik bedoel, iedereen met wat er wil. Ik had er nooit geen moeite mee aan. Maar ja, goed. Als je dan met wat drank op begint te gek ontsteken, dan weer gewoon die heen worden gek met het normale volk wordt gewoon aan het werk weer. Ja, dat zette wel een beetje kweerbloed. Ja. Dus de chicken catchers weer net de meeste toekenamen die we bedacht hebben, maar het zwaarde wel weer verreuring. En dat weer altijd wel interessant natuurlijk. Daar kwamen we pas later achter dat hoe meer reuring je bij een band krijgt, hoe beter het is. Maar dat hebben we misschien leidt de rootswol van de reuringroots. Ja, mooi nou. Waar zitten daarin, in de piekenvangers? Cor de Haan, Cor Pablo. Ja, Pablo weer een voetballer. Oh. En dat weer volgens mij een Portugees of een
Spaanse voetballer en die kon aldermachtig het zetten. En Cor die kon net goed voetballen, maar die kon wel aldermachtig het zetten. Dus als er een vrije trap weer of een panel, dan mocht Cor achter de ballen. Dus die schaart de ballen, dat weer Johan Neeskens 2.0. Dus dat weer Cor Pablo. Johannes Smurf. Ja, die heette Johannes Smurf omdat er nou, hij is jong nog steeds. Smurfke is zijn artiestennaam. Ik ben een piraat. Ik ben een piraat. Ik ben een piraat en draai een mooie plaat. De middel op vinyl, de trekken de ziel. Johannes Wienet is 1 meter, een beetje litter 1 meter 20. Dus ja, dat wie, omdat er wel meerdere Johannessen in Harkema ran, worden dat Johannes Smurf. Ja. Het is Johannes Tienstra is je naam. En dus Johannes en Cor en ik, ja, we worden door een soort in clubhuis Harkema. De gemeente Karspel zei al gauw in dat ze kon de jeugd van Harkema beter bezig houden in het clubhuis als dat ze vrij op straat leerden. Dat wie net altijd het meest handige. Dus er werden dingen georganiseerd. En dat waren workshops. En een van die workshops was muziekmeidje. En ze hebben daar Cor en Johannes en ik, want we waren alle drie wel liefhebbers van punkmuziek. We daar weer in het clubhuis, vanuit het clubhuis Harkema in de oefenruimte in Boetenpost in het Kwartling. Toen hebben we broer Klaas, weer de jongerenwerker inmiddels. En die zei, je maakt muziekmeidje. Dus zo bedarden we dat. En toen kwam Paul Alma, die waren toen nog in Gerkensklooster volgens mij. En die worden de del zet bij u van, nou, help je hem die jongens wat op gang, zeg maar. Ja, we konden helemaal niks. Nul. Daarom ben ik zanger geworden, want of bombardeert dat zanger. Paul, die ging gitaar. Johannes ging gitaar van zijn broer of zijn neefje. En Cor ging een basgitaar. Van zijn, ik van een familielid. En ik ging niks. Dus ja, dan weer logisch dat ik zongen moest. Ja, voor een punkband een triangelkeper heb ik net van. Ja, nee, dat een tamboerijn of een Ja, blokfluit, dat zit net echt op. Dus ze hebben daar ik achter de microfoon. Ja. En daar in Kwartlingen ran nou wat jongens om. En een van wie Freddy Ploeg. En die hield wat drumstokken. Dus die had ze achter het drumstel plakt van help, doe deze jongens ik even. Nou, zo ben ik wezen, ben ik de muziek inrollen. Ja, kreeg. Ja. En het mooiste weer natuurlijk van al die LP's die is de eerste, inmiddels misschien wel 150 of 200 punk LP's. Ja, daar kost nou de mooiste nummers van uitziekje. En zelf meidje. Ja. Nou, dat weer geweldig. Toen werd het echt leuk. Echt leuk. Ja, dat werd echt leuk. Ja. Wat, op een gegeven moment komt Stravelte. Ja. Wie dat het eigenlijk voortendaaligste al of net? Nou, zo ben ik begonnen met de chicken catches. Ja. En dat is op een gegeven moment moesten we naar Yamaha. En via een van de jongens uit Drachten. Die zijn heid heette Elte. En ja, hoe het daarna aangeleiden van worden Stravelte. Hoe het ooit betocht is en begonnen is, weet ik net. Nee, maar er zijn van al je theorieën. Een oord Stravel, dat wie dan een beetje een oord wie. Ja, had er niks mee te krijgen. Had er niks mee te krijgen. Nee, het komt ergens uit de fietserijenwij van Gerrit Hofstra en Henk Dam en Reense Patske. Daar ontstie op een gegeven moment de naam Stravelte. En dat hebben we als bandnaam oernomen. En dat is volledig zijn eigen leven leiden. Maar hoe het precies ontstaan is, geen flauw idee. Maar het is nog de meest geweldige naam. Want Stravelte is Stravelte. Zet de hippels op een vloer, in Sieren is een toer. Alleen, en toch net wat er dat schoot, want dan is dat maar het laatste wat ik mij eens haal, als
als je de Rolling Stones ziet, of de Beatles, een Beatle kan ik een kever wezen. En een Rolling Stone kan ik een Rolling Steentje wezen. Ja. Dus als je het haast over de Rolling Stones, ja, dan kan er meerdere dingen wezen. Maar Stravelte is maar één ding. En dat ben wie. Ja, Meer is net. nooit weer anders. Nooit weer anders. Nee. Hoe ben je naar je bezetting kwam van bij de Alma's? Ja. Sjoerd Plantinga? Ja. Hoe is die op een gegeven moment, want dat wordt eigenlijk de basis Ja. van het succes, om het even zo uit te drukken. Ja. Van het Stravelte zou wat kennen. Ja. Die bezetting, hoe ben je hem dat heen gegroeid? Is dat echt toevallig hier? Of? Nou ja, we hadden de Kleine Prijs van Sneek. Hadden we eigenlijk nog spelen in een oude bezetting. En daar heen wel in de gaten dat Freddy net lekker in zijn veld zit. Nou, ik kan het nou wel vertellen, denk ik, Freddy leeft ik net meer. Die had een minnetiert, die is eigenlijk relatief vrij snel, nadat we de Kleine Prijs van Sneek spelen, is Freddy toen opnam. Begeleid wonen en die had moeite om het op een rit te krijgen. Dus er moest naar je drummen komen. Paul, zijn liefste broerke Harry, die kon aardig drummen. Ja. Dus die had toen, gaan even zitten en dan kunnen we in ieder geval even oefenen. Dus ze hebben daar Harry achter de drums. Een horsie drums dus, ik nog. Ja, eigenlijk wel. En Harry weer natuurlijk bleek later de ideale punkdrummer, want Harry weer net een virtuoos qua mogelijkheden. Maar wel strak. Maar super strak. Ja, en dat was met de punk gehad. Ja. Niet te frivol. Nee. Maar ja. Ja, dus die gang, de Walter Tramp, de eerste keer dat we bij Walter Tramp in de studio gingen en Walter komt van Zwitserland, het lijkt wel een drumcomputer. Dus dat hebben daar Harry bij u achter de drumkit. En Sjoerd Plantinga? Sjoerd Plantinga wie kameraad met mijn broerke, Jacob Marten. En Jacob Marten is later, had ik nog achter de drumkit zitten. Ja, Toen dat is de jongste van de Dat is de jongste van de draaien. Jongste is verleden week 50 geworden, dus ja, maar is wel de jongste. Ja, maar dat betekent dat wij nog ouder binnen van. Oh, oké, dat is de conclusie. Ik laat het zeggen, ik begin ook al. Ja, dus Sjoerd, Sjoerd had een paar keer met mijn heiden mem. Toen is Jacob Marten nog als jonkje meegaan, 14, 15 jaar op vakantie naar Boeteland, naar Engeland. Ook werd ze heen gegaan, dan Jacob keurig achter de auto zitten. En Sjoerd Plantinga, die had een paar keer met mijn ouders meegeweest op vakantie. Als jonkje. Want die zitten binnen in de klasse op een HAVO. Dus dat mocht mij. Dat mocht mij. En daar wie ik muziekcultuur. Werd later Ancestral Sin bijvoorbeeld. En Shantia Verdens ziet ik in die klasse. En daar ben later nog hartstikke leuke bands uit wijk kwam. Dat wie meer metal, hè, toch? Dat weer de metal achter Ancestral Sin is weer bezig volgens mij. Ja, prachtig leuke band. Dat weer de lichting van Jacob en Gorilla Biscuits en dat soort bands, daar zien we meer in. En, maar goed, Sjoerd die mocht mij. En Sjoerd wie voor mijn heiden mem niks was als een bonuszoon. Dus Sjoerd die werd ik gewoon opnam in het regime van mijn heid. Achterin zetten, achterin de ouders zetten stilhouden. Ja. En zodra ze op plaats van bestemming weer, dan verhoren dat. En dan zei hij van, je moet hem gewoon maar gaan. Je hebt 10 euro, of 10 pond, of 10 gonen, of 10 Duitse marken. En Fred je maar zeker een ijskoos. En dus Sjoerd die had... Die is er daar in opnam in het gezin van mijn heiden mem als ze op vakantie gaan. En dat is eigenlijk toen Wopke van der Wiek, ik neem het project al, die zie het in een hardrockband in Harkema. En uw toenmalige bassist Cor de Haan, die hier les bij Wopke. En Cor die hangt over meer naar de hardrock daar. En Wopke zit in een hardrockband. Ik weet niet eens meer hoe ze hieten. De Final Countdown, dat soort muziek coveren ze toen.
En die mannen die speelden ik regelmatig in het loon. En toen zei Cor van ja, ik wil graag... ik stap je bij Meester Welte, want ik ken bij Wopken, die kan komen als bassist. En dan kunnen ik hier en daar wat in het loon spelen. En ze hier ook een platencontractje en dus ja, die maken een stap opzijde, zeg maar, of stap naar voren. En dat weer eigenlijk 2 weken voordat we te jaren kregen dat we naar Rusland komen. Dus Cor stapte eruit. En elk jaar 2-3 weken voordat we de deal maken met Rusland. En of, nou, ik mag net zeggen Rusland met Litouwen. Maar Rusland is heel gevaarlijk, omdat het is in Litouwen. Dat lijkt wat. Ja, dat weer toen al wel Rusland trouwens. Toen weer net onafhankelijk, maar we zijn naar Litouwen te West. En, maar goed, dus moest er een bassist komen. En toen had eerst broer Klaas in no time een jaar lang de muziek leerd van Strawelte, zodat we een jaar spelen konden. Nou, dat ging goed. Hing je hem toen al eigen noemers? Ja. Of weer vooral nog het coverwork, of bewerken covers? Bewerken covers, want even waarom. Ik zei op een gegeven moment, we begonnen met covers te spelen. De eerste wie van de Ramones. Maar op een gegeven moment zijn de jongens van ja, dan word ik eigen nummers meidje, maar teksten bij meidje. Ja, ik zei, het is best jongen, hartstikke mooi, maar I love you, the sky is blue en ja. Verder draagt mijn Engels net. Ik zei, schreeuwen in het Fries. Ja. Nou, dat weer natuurlijk totaal not done. Want er weer net een enkele punkband op de hele wereld dit Fries, of net, eigenlijk niet eens een enkele band dit in Fries weer. Dat weer toen nog hier rolt. Ja, de volksweer, de troubadours, hè, de Roel Slofstra's. Maar nou ja, de Roel Slofstra's van deze wereld, die... Reboelie wie ontstaan, maar dat is natuurlijk volle theatralere muziek, Westberecht in de punk en zeker ook in de metal en wat huddere en ook in de rock. Hier een enkel Frieske woord. Totaal not done. Nee. En nou, in de tijd wie het was, dat de staal en orgels bezig waren, maar dat weer meer rock georiënteerd, maar dat wie wel freestyle. Ik ben een kruidenridder, ben hier dus niet al lang. Ik brommer aan, ik kom van de politie, een beetje bang. Ik ben een rode kerel, ik hou lekker leren jak zonder helm op. Ik brommer mijn beukje in die weg. Ik ben een kruidenridder, een kruidenridder. Ik ben een kruidenridder, een kruidenridder. Kreitler Ridder. De Kreitler-ridders, ja. Maar ik vind de Stalen alles nog steeds van een geweldige band. Ja. Ja, en die hier ik prachtig mooie noemers, textueel. En dat wie ik uit het leven gegrepen. Kees, die schreef ik mooie noemers. En dat wie mijn voorbeeld, wil ik net zeggen, maar dat wie voor mij wel een eye-opener van ja, het kan prima in Fries. Het kan prima in Fries. Ja. Zo, en als je gitaar spelen leren was of bassen. Een van de eerste basloopjes is boeren liggen kip in het water. Huh? Oh, is dat? Ja, dat is een van de eerste basloopjes. Die als je bassen was, dan is dat een van de eerste basloopjes die is leest. Liekers big gitaarkast, House of the Rising Sun. House of the Rising Sun. Of Deep Purple. Hè? Nou, dat ben de eerste riffjes die is leest. En van bassist is boeren liggen kip in het water. Maar... En dan de hoge? Ik een van de eerste riffjes die is leren kent, is wat best wel leeflijk Ries Decembermoon. Ja. Dat is ook een basloopje die het eigenlijk vrij makkelijk te leren is, maar toch ik word intensief. Dus Cor, die leerde van Henk Dam, de bassist van Paul Spum, leerde die een van zijn eerste basloopjes wat best wel leeflijk Ries Decembermoon. Dus Bas, Cor, vol trots, de Vrede Jannes in de oefenruimte in Kwartling. Maar me zei, ja jongens, wat kan? Nou, dat wie wat best wel leeflijk Ries Decembermoon. En dat noemen we het Google. Ja. Dus ik blijde mij. En ik denk van, ja, dit werkt het. Ja. Dit werkt het. Want ik werd blierd. Ja. Ik was jong in mijn eigen taal. En dat joeg me. Nou ja, toen zijn ze van, ja, we moeten maar eens meer proberen in Fries. Ja. Dus toen pakte ik de noemers die we in het Engels spelen.
Ja, ik denk van, nou, dat ik ga zitten en binnen 4 minuten hier 2-3 nummers omzet naar Friese teksten. Wist dan welke nummers? Ja, dat wie bijvoorbeeld Honnestroom. Boomstroom, Barreloor, Essek, een hoed, schiet een boot, hoppegroen. Maar ik heel Liekwijn. Hey, een Liekwijn. Ja, wees een Liekwijn. Ja, wees een Liekwijn. Dat uit het leven greep. Maar wie al die autobiografisch. Hè? Eigenlijk alles van Strawelde is autobiografisch. Linksom of rechtsom. Hey, een lieke wijn. Hey, een liekwijn. Hey, een lieke wijn. Ja, wees een lieke wijn. Al die grote dronken worden. Dronken bestaan en uit de hand. Nou ja, dat bedankt is een te hut. Zwetse sferen en druk up. Hey, een lieke wijn. Hey, een lieke wijn. Hey, een lieke wijn. Dat is een lieke wijn. Wel voor bier op naar de stad. Met wat zijn zo ken als net. Maar wie weet daar hoe het dit. Want ik in uur zal echt erin. Hey, een lieke wijn. Hey, een lieke wijn.